is ongeveer een kwartier in dat ik voor het laatst aan het zongen geweest ben. En toen ik zong, begon dat al je versjes. Dat had ik nog vaker, dan zong ik versjes. Ja, dat zijn meestal de dingen die ik dan zong. En ja, juist hoor, 44, 44 seconden. Nou, en dan binnen wij dus aan het zongen geweest. En dat ik al die versjes zong, dat was heel mooi, want ik kon de meesten met jaren. En als ze het dan een jaren kennen, is dat heel mooi. Zo, dus vooral als het even wat achteruit rust. Ja, en ik ben aan het zongen geweest. Ja, en wij zijn aan het zongen geweest. Ja, mijn versjes. Gaan we dat zong. En dat zijn hartstikke serieuze versjes. Die ik zong had. Ja, goeie. Hij wil er ook bij. Hij kan bewijzen dat ik hier aan het zongen geweest ben. En ze winnen goed. En ze winnen goed, zei het. Nou zo, dat heb ik zelf nog het eerst beweerd. Dat is wel mooi. En ik had nog maar 4 seconden om voor de rest van ons in 1, 2, 3, 4 jaar.